En dat ze dan wakker was en dan gaan ze een soep maken. Een soep? Want de rest krijgt ze niet meer weg in nou al. Met de kunstgebied, ja? Ja, het zal dich verbazen, ook de loester, als die ons een beetje kennen. Mijn keuze valt op jongens in. En nu niet liggen. Nee, ik vind het heerlijk om oud te werden, ja. Ik wil dit zeggen dat ik oud wil zien, maar ik vind het proces van ouder werden wel fijn. Wie is u dat dan? Omdat het dan lekker in een nek en shit. Dat is een koffietas was pakken. Ja, omdat ze dan ongegeneerd, als ze 's middags toeskomt van een stevige wandeling. Die gaat slapen. Dat ze een huisbokje heeft gepakt. Die op de bank kan liggen met de handjes op de boek. En dan gewoon 20 minuutjes een uiltje kunt knappen. Dat lijkt me toch gewoon heerlijk. En dat ze dan wakker was en dan gaan ze een soep maken. Een soep? Want de rest krijgt ze niet meer weg in nou al. Met de kunstgebied, ja?